droog en buienradar zei dat het nog ongeveer een uurtje droog is. Dus dan hebben ze 40 seconden. Dus doe maar een zo'n scheppen, meid. Oh nee, zit met mijn krukje in het paard. Ja. Ik haal hem erbij. Nou, ik ga alles in de hoes. Alleen nog, het waar gaat heel dit sabbat heen weg. Goeiemorgen, een naaie dag, een naaie vlog. Wie ben krek naar boeten gaan? Ilde zo in de zonbak en wat zo men? Skuren en plamuren. Ik zou hier druk dwaan maar het houtwerk. Heegt het. Maar wat krijgen we nou? Wat viel ik nou al hier? Nee. Rein. Juster zo met me al begint te gaan aan het terrein. Nou, zo men begint het liek zo mooi. En ik doe al de kleren aan en ik stap naar boeten en wat krijgen we Rein? Ja. Wat verdikkie. Alles wierd. Maar we gaan eerst maar in de binnen, denk ik. Ja jongens, het mij net leuk. Maar hindert niks. Ik zal even de ijskoolkarren pakken. Die mogen we even van Famke leren. En dan zal ik even mijn Ildo ijskoos maatje een keepje. Dan geven we hem aan, hè. En dat daarna als het droeg is, dan zal Ildo mij de trekker. En dan ga ik even skuren. Maar ja, eerst ijskoosmaatje. Oh, nou, ik wil wel graag een ijsje. Haast Dit is hierbij. Oh, lekker. Nou, daar heb ik wel zin in. Wat doe je? Een appeltje? Zit er een hekje op? Zo. Ik wil gewoon een bij ijsje. Dit is hierbij. Nou, lekker. Daar heb ik wel zin in. En we hebben de onderkantjes dan. Die staan er toch ook bij? Waar hebben we die? Oh ja. Daar maar erop, denk ik. Wat hierin? Daar. Oh, ik zie me direct net mij bemoeien, schat. Nou, ik wil van hier bij ijsje. Pak hem maar. Geel. Geel. Vanille. Lekker. Chocolade. Ja. Huh. 2 in. Hierbij. Aardbei. Wow, super joekel Grutta. Maar maakt hij nergens op? Jawel. Ja toch, maar toch op een koekje? Nou, dit is wel een joekelhuisje. Nou is het slagremmen. Ja. Oh, wat een feest! Eén schep vanille-ijs. Vanille-ijs. Deze ijskoboer, dat gewoon met zichzelf lekker zijn. Kijk, Poes is klaar. Die wie van Poes. Probeer die nog een kaartje. Oh, zullen we die meidje? Met 2 hierbij en slagremmen. Ja. Zullen we die meidje? Ja. Kikker. Daar is Kikker. Kwaak, kwaak. Kikker wil graag een hoorntje met 2 scheppen aardbeien-ijs. Aardbeien. Ja. En hierbij. Ja. En slagremmen. Wow. Te betalen. Die is... Oh, de slagremmen valt eraan. Vanille. Ja. Lekker. Maar ze er op een bel drukken, denk ik. De bel. Klingelingelingeling. Mensen zeggen dat het alweer wat droger werd moeten. 3. Nou, dan gaan we er een buienradar zitten. Het lijkt het nog steeds net zo mooi. Bah. Sexy Terry. Oh. Oh nee. Ik help die. Zo, die is weer rechtsop. Alles met de plak. Ja, ik zal alles met de plak zetten. Ik zie dan op buienradartje. Nou, het is droog en buienradar zei dat het nog ongeveer een uurtje droog is. Dus we gingen gewoon een poging doen. Ik ging wel even de onderkantjes eerst doen. Dan werd het net wierd. En ik had heel de tanden op het trekken. Maar daar is dus zo'n zin in, hè? Zullen we gewoon nog een poging doen? Poging nummer 2. Tja, zadel een beetje weer, denk ik. Ja. Oh nee. Dat viel niet lekker, hè? Als de achterkant check een beetje aan, dan is het met de rechtje doen. Er staat een beetje goed ertussen. Tappie! Nou, ga ik schuren. Het begint ook alweer wat te drukken. Garenbaren. Nou ja, ik doe een poging.
met me zo'n schuren. Zo. Kom maar eens. En dan help me met de oude verf af. En dan kan ik met de nieuwe verf aan. Mijn wil graag een oren kleur en het mat ik ben dus helemaal op. Wat is dit? Dat ben schuren van deze papiertjes. Dan hebben ze verder schuren. Dus doe maar eens zo'n scheppen, meid. Ja? Als we een nieuwe lading zomaar hellen. Wel leuk op de trekker, hè? Van Zakenwest, hè? En van Haaien ziet ze. Nou weer de veeldouw. Lukt het? Ik haal die hier. Kom op, met zwiert, denk ik. Ja. Oh nee, ze met mijn krukje in het paard. Ja. Ik haal hem erbij. Ik is toen een blokje om. Ja. Oh, ja, je krijgt sturen. Oh nee! Goed. Stuur even zo. Een beetje achteruit. Daar best we bij de zonbult. Nou, ik kon er net bij alle hoekjes en gatjes, maar de grutstoppervlakken ga ik nog dienen. Ik zal even om een lietschuurmachientje voor in de hoekjes en even wat gewoon schuurpapier voor echte mini hoekjes. Maar het roekste hakker al, dus dat is bij het gedaan. Het begin eerder. Zullen we even nog een liets schuurmachientje? Ja. Nou, nergens te vinden vanzelf. En die is eigenlijk ook van Chibbe, dus ik zei, ik ga gewoon in voor jezelf. Dan ga ik mijn eigen nek, vind ik wel fijn, kijk hem hier lekker litten. Ik maak toch nog heel volle schuren, dus dat is wel verstandig. Dus om een moeske schuurmachine en wat gewoon schuurpapier. En ik zei, dan kijk ik voor het wel even de groen verf en de verf op. Ben ik toch een keer daar in de winkel. Dus even naar de bouwmarkt om verfartikelen. Let's go. Deze kleur wordt het, hè? Ja. Past u die beet? Houthakker heet die. Houthakker. Houthakker, ja. Vind je die wel mooi? Ja. Nou, die geven we daar. Nou, ik ga alles in de hoes. Alleen nog, het waar wordt heel dit sabbelt heen weg. En wist, ik kan echt wel een buik afwachtje, maar nou, 3 of 4 keer in en uit de hoes. Ik ga me maar omkleed en ik moest nog wat dingetjes op computer van. Dus dat ga ik even doen. Heel die stukken nou aan weer afhalen. Zaken komt ze thuis van het bordje. Maar wat is dat wat? Dan wil je graag even dat verfje en een slag mij eraan. En dan slag het dan net. Daar baal ik wel wat van. Maar stiekem had ik nog wel zaakjes die het ek moesten. Die ik heel wat versloeren lippen had. Dus misschien had het echt wel zo wezen. Maar ik hoop dat het onkomende sneeuw wat mooier waar is. Dan zou je elke boete omdwaande. En dan misschien dat ik dan even maar het schuren verder kan, waar weet. Nou ja, ik zal heel dat er zo aanhalen. En ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden van mijn tablet als telefoon. Want dan naar je chitvlog. Hey hoi!